binnen het ziekenhuis heel veel gemotiveerde mensen rondlopen. En dat heb ik ook vorige week gemerkt. We hebben die mevrouw kunnen opereren, vorige week vrijdag. En het was een operatie wat we noemen het klippen van een aneurysma. En dat is hier nog niet eerder gebeurd, maar de spullen lagen er wel. Maar dus hebben we gezegd, nou, dat gaan we doen, want ze was niet transportabel naar wat voor land dan ook, überhaupt niet naar het vliegveld. Ze was eigenlijk aan het overlijden. Nou, wat je doet is, je maakt een soort luikje in de schedel. En dat luikje haal je dan tijdens de operatie weg en dan ga je naar binnen toe. En dan ga je als het ware onder de hersenen door, dus het is geen hersenoperatie, maar onder de hersenen door, in de kruipruimte zeggen we altijd. En dan ga je naar de bloedvaten toe, die daar aan de basis zitten. En waar één bloedvat een heel zwak plekje had waaruit ze gebloed had. En daar hebben we een klein clipje overheen gezet, 3 eigenlijk om precies te zijn. En dan is het klaar. Toen de boel weer dichtgemaakt, toen zeg het hoofd weer dichtgemaakt, het botluikje weer terug. En dan is de operatie klaar. Maar dan is de operatie klaar, maar dan is de mevrouw nog wel in risico. Want er lopen allerlei kansen op vochtophoping en infectie enzovoort. Maar dat is dan gelukkig allemaal heel goed gegaan. En dat is dan weer de taak van de intensivisten en die hebben dat heel goed gedaan. Dus het was echt prima. Het is verder een zeldzame aandoening hoor, maar je moet maar net het pech hebben. Want mensen met zo'n bloeding uit zo'n wat we noemen een aneurysma in je hoofd. Dus 30% van de mensen haalt het ziekenhuis niet eens, ook niet in Nederland. Dus zij wel en ze is dan weer onder de goede groep te vinden. En ze had geluk dat we er met z'n allen tegenaan konden. This lady arrived to ER in the right time after being in a party, having good time with the family. She came with a lot of headache, with nausea. The level of consciousness was okay, and the PURAR was really, really sharp to do a CT brain. In the CT brain we saw a bleeding. For the characteristic of the bleeding and the age of the patient, we decided to do a CTA, which is one of the best tests to do the diagnosis. We didn't see the CTA before, but we saw the patient. The patient was immediately transferred to the ICU with a neurosurgeon in consultation, this wonderful doctor from Utrecht. And well, we made the diagnosis. The diagnosis was a broken aneurysm. And I must say, I'm very happy the way we handled the case, because Dr. Bart was really focused into do a surgery immediately because the patient was worsening very soon, okay? So I must say we had a tremendous teamwork. Ik denk dat ik het heel kort kan zijn. Het laat opnieuw zien dat de samenwerking die we hebben met UMC Utrecht, en in dit geval het departement neurochirurgie, ontzettend belangrijk is. Als we deze samenwerking niet hadden gehad, was de patiënt die we nu hebben geopereerd met een aneurysma overleden. Die had hier niet het eiland afgekomen. Dus het laat echt zien dat we hiermee onze visie kunnen verwezenlijken. Accessible Healthcare for Everyone. Dat deze samenwerking helpt om die visie voor iedereen toegankelijk te maken. Dus ik hoop dat we dit nog heel lang gaan doen, volhouden en dat we daarmee nog heel veel mensen gaan helpen. En ik ben enorm trots dat we het hebben voor elkaar gekregen, maar ook dat de mensen die hierbij betrokken zijn ook echt de handen ineen slaan om dit te verwezenlijken. Dus super mooi.